Valek ook in de ooit bij die stablenen. Gents. Later moeten ons able is om een beetje te draf. Als het ook hoe stadig. Maar ons zal moet draf. Ons gaat niet bij stap kunnen blijven. Mannen. Ik denk stap weer van mij beter als draf. Ja? Ja, maar mensen, zoals ik zei, ik was het draver. En ik is bij exposed aan haagclub en draf. En zoals ja, ik is betrokken bij die sokken. Maar voor mij, die draf is niet iets, die stap is niet iets anders. Dus dat treft helemaal een andere exercise. Ik is zelf meer exhausted als ik gestapt heb, als wat ik van die veld af kom, die aan van die sokker af, of van die gym af. So dat hit different. Ja, het is een hele different hit. Ja, ik denk zo, die stap maak je eigenlijk bij je focus en gezond en jouw gezondheid is als actually jouw rijkdom.